Dat er Romeinen zijn geweest in Blerik is geen nieuws. Al meer dan 100 jaar geleden zijn de eerste vondsten gedaan. Toch is er nog één groot raadsel. Waar lag dat Romeinse Blerik nou precies? We hebben gelukkig een 3e eeuwse wegenkaart uit de Romeinse tijd en daar staat Blariaco op. Blariaco is de verwijzing naar Blariacum en we weten dat Blerik afkomstig is van het woord Blariacum. Alleen de vraag is, wat is nou Blerik? Want in Venlo weten we het inmiddels, maar van Blerik weten we het nog eigenlijk niet. Dan zijn er 3 mogelijkheden. Er zijn een heleboel vondsten gedaan in Kraaielheide, helemaal in het westelijke gebied van Blerik. En we vermoeden daar een wegdorp langs een belangrijke Romeinse weg, waar dus allerlei handelaren zaten, ambachtslieden zaten, waar waarschijnlijk herbergen gezeten hebben, wisselplaatsen voor militaire paarden. Dus een belangrijke plek. We hebben daarnaast een villa gevonden in Hout-Blerik. Daar heeft duidelijk een rijke Romein gezeten. En bij die villa hebben we een hele grote schildknop gevonden uit de 2e eeuw, met daarop het hoofd van Medusa. Die schildknop die wijst erop dat de eigenaar een oud militair is geweest, een oud ruiter van de Romeinse cavalerie en waarschijnlijk een Romeinse officier. Dus die villa kan wellicht Blariacum geheten hebben. Maar er is nog een andere mogelijkheid. Er vindt momenteel archeologisch onderzoek plaats op het kazernekwartier, recht tegenover de plek waar we aan de Maasboulevard in Venlo de Romeinse nederzetting gevonden hebben. En we hebben een Romeinse weg aangetroffen. Die weg sluit aan op die Romeinse weg in Venlo. Het kan dus ook heel goed zijn dat er een kruispunt is geweest van een aantal Romeinse wegen en dat Blariacum verwijst naar dat kruispunt wat dan ligt op het kazernekwartier. En dan hebben we daar wellicht ook een toren, een wachttoren met Romeinse militairen die dus de naam Blariacum gehad zou kunnen hebben. Maar het kan ook zijn dat het een herberg was of wederom een nederzetting zoals de nederzetting van Venlo, alleen dan later. Dus als Venlo al opgehouden is te bestaan min of meer, dan weten we dat aan de kant van Blariacum nog een Romeinse nederzetting geweest moet zijn. En daar hebben we ook aanwijzingen voor. We hebben de nederzetting zelf nog niet, de toren nog niet, we hebben misschien de herberg nog niet, maar we hebben wel een flink aantal graven uit de late Romeinse tijd met grafgiften die erop wijzen dat er een behoorlijke nederzetting moet zijn geweest, dat er veel mensen in Blariacum woonden. Alleen waar het nou precies is, dat weten we dus nog niet.